Me want you cantangi voor de negi moon. You chai unu. Hey, me want you cantangi voor de negi moon. You chai unu. Me love you, mama. Mama nasri bikrosi. Aso we beleri fudeng. Ano de tapu dede, maar a de tapu sheng. Wereldwijd wordt vandaag 9 mei Moederdag gevierd. En het Surinaams Bijbelgenootschap wil vandaag net nog even iets extra brengen in uw huiskamermoeders. En dat willen ze doen door middel van een vraaggesprek. Wij willen van het Surinaams Bijbelgenootschap u alvast feliciteren met deze dag. Maar wij willen u ook een booster geven, nog net even die versterking, om uw geloof te versterken en natuurlijk om verder te gaan in wat we zeggen moederschap. Het programma is getiteld De Zegen van Moederschap. En er is heel veel over te praten. Maar ik ben blij dat ik het niet alleen hoef te doen. Vandaag zal ik samen met Margot Saling, Gabriella Monko en Celine Frans dit programma van het Surinaams Bijbelgenootschap presenteren. We gaan ons aan u voorstellen, want het is heel belangrijk te weten dat u te weten komt natuurlijk wie we zijn, wat we doen in het dagelijks leven en natuurlijk ook onze hobby's. Laat me even de spits afbijten. Mijn naam is Vanessa Drijsma Hazelhoef. Ik ben al 13 jaar getrouwd met, laat me het even zo zeggen, mijn liefie Anjo Drijsma. En ik mag zeggen dat ik heel veel kinderen heb. Ik ben leerkracht, assistent fysiotherapeut, agogisch werker en sinds kort eigenaar van La Fessa Massagepraktijk. Een mond vol, maar ik mag alle eer en lof aan de Allerhoogste God geven. Ik wil de dames die samen met mij presenteren ook van harte welkom heten. En het is wel goed dat zij ook zichzelf aan u voorstellen. Zij gaan ook vertellen wie ze zijn en wat ze doen in het dagelijks leven. Maar zij gaan ook wel aangeven wat hun hobby's zijn. Waarom we dit willen benadrukken is dat voor mij of voor ons hier in de studio is het dan zo dat we heel belangrijk vinden om een hobby te hebben. Ja, een hobby is een me-time. En allicht moeders worden hobby's vergeten. Laat mij de gelegenheid geven aan de dames om zich nu aan u voor te stellen. Ja, ik ben Margot Saling Deli. Ik ben al 39 jaar getrouwd met Naiva Saling. Ik ben moeder van 5 kinderen en grootmoeder van 5 kleinkinderen. De 6e is op komst. En ja, ik verzorg programma's bij Radio Shalom al jaren. Libi Angagadu, een Alkaans programma op de zaterdag en ook nog Vrouw Vandaag. En verder zijn we voorganger van een gemeente. En ja, dat is zo een beetje Margot. Ik ben Gabriella Monko, Shan. Ik ben 14 jaar getrouwd met ook mijn liefie, David Monko. En ik heb 2 dochters, die zijn toevallig ook in deze maand jarig geweest. Een dochter van 10 en een dochter van 7. Ik ben directeur bij het jeugdcentrum aan de Dr. Sophie Redmondstraat. En mijn hobby's zijn home decoration en het maken van handenarbeid eigenlijk, handmade stof voor uw huis. Oké. Mijn naam is Celine Frans en ik ben de 3e dochter van een heel groot gezin. Ik kom uit een familie van 9 mensen. En in het dagelijks leven ben ik recent nog aangesteld als waarnemend directeur van de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname. Verder studeer ik nog aan de universiteit. Ik ben bezig mijn masterstudie af te ronden. Daarin wil ik meer aandacht besteden aan de traditionele manier van leven in het binnenland. En hoe dat een hele belangrijke rol zou moeten vervullen in duurzame ontwikkeling van de gemeenschappen die wij al daar hebben. Zelf ben ik afkomstig, mijn familie is afkomstig uit West-Suriname. Ik ben zelf wel in Paramaribo geboren, naar school gegaan en momenteel dus ook hier in onze eigen Paramaribo werkzaam.
Mijn hobby, wel, als ik dat moet opnoemen, ik hou heel veel van experimenteren. En experimenteren in koken. Ik moet wel eerlijk toegeven dat het soms lukt en in de meeste gevallen niet. Maar dan weet ik ook dat je iets daaruit kan leren. Want niet altijd ga je de eerste keer succes hebben. Maar door het iedere keer weer te proberen, ik krijg ook adviezen van mijn ouders, dan probeer ik dan het beter te doen de volgende keer. Belangrijk is dat ik wel heel veel van geniet. Een andere hobby dat ik ook heel graag deel met anderen is een leuke film kijken. En dat doe ik heel graag met mijn broertjes. Dus dat is het zo'n beetje. Ja. Dat is Celine. Celine, je had het over koken en weet je wat zo apart is, dames? Ik ben vergeten te vertellen wat mijn hobby is en Margot die gaat, gaat haar hobby ook strakjes aan u doorgeven. Je had het over koken, zei ik dan net. En eigenlijk moest ik zeggen, mijn nummer 1 hobby is koken. En echt met recepten aan de gang. En ja, ik word vaak gevraagd, wanneer komt je receptenboek uit? Maar misschien iets voor de toekomst om over na te denken. Klopt. Maar Margot, jouw hobby's? Ja, mijn hobby is lezen. Lezen van een goed boek, een tijdschrift en zo. Ook voor mijn programma's moet ik een beetje snuffelen in boeken om artikelen te vinden. Om steeds iets te kunnen presenteren. Dus lezen is altijd mijn hobby geweest, weet u, want het helpt je om je kennis te verrijken. Dat is echt mijn ervaring. Yes. Nou, kijkers en luisteraars, daar bent u voldoende geïnformeerd. Wie we zijn en wat we doen in het dagelijks leven. Vandaag gaan wij praten over de zegen van moederschap. Persoonlijk vind ik het een woord van gewicht, moederschap. Maar laten we eerst kijken naar dat woord en even met elkaar gaan praten hierover, een omschrijving kunnen geven. Wat is, of wanneer we over moederschap praten, waaraan kunnen we denken? Aan mijn eigen moeder allereerst. En ik heb geen vader meer. Ik was 3 toen mijn vader overleed. En ik weet nog dat mijn moeder altijd op Vaderdag ook een cadeau kreeg. Want mijn moeder was vader en moeder. En ik zie haar als een sterke vrouw die de verantwoordelijkheid had over ons. Dus ik zie dat moederschap de verantwoordelijkheid hebben over de kinderen. En natuurlijk veel meer. Ja, klopt ja. Wat denk jij, Celine? Nou, zelf ben ik geen moeder. Maar zoals ik eerder zei, ik kom uit een grote familie. En vrij recentelijk zijn mijn ouders dus bezig om terug te gaan naar het binnenland te wonen. En dan krijg ik dus ook de verantwoordelijkheid over mijn broertjes. En in dat kader zie ik dus dat ik de zorg heb over hun. Als er iets is dat ze nodig hebben, moet ik ervoor zorgen dat het er is. Eén daarvan is zeker eten, jongens. En anderzijds is het ook dat je kijkt altijd uit naar een manier waarbij ze zich verder kunnen ontplooien, ontwikkelen. En ik moet helaas toegeven dat ik soms het heel druk heb met het werk. Maar desalniettemin, als er een ruimte is, probeer ik dan tenminste ook een moment met ze in te bouwen, met ze te zitten, te praten over wat ze meemaken, wat ze voelen. En dan krijg je die reacties. En op basis daarvan kan je dan zeggen van oké, je bent op de goede weg of hey, laten we het iets anders aanpakken. Dus toch je ontfermen over de anderen om je heen. Dat is dus zeg maar jouw omschrijving. Heel mooie insteek van jullie, maar wat denk jij? Voor mij is moederschap het moeder zijn, bemoederen. Maar een moeder kan ook iemand zijn die geen kinderen heeft, maar wel heel veel kinderen heeft. Want naast mijn, zoals Vanessa, want naast mijn kinderen heb ik ook heel veel kinderen. En ik ben zelf grootgebracht door pleegouders. Maar mijn moeder heb ik altijd als moeder gezien. Ik zag geen verschil met de andere kinderen. Weet u dat het anders was? Ze was gewoon onze moeder. Trots zij geen kinderen heeft gekregen, was ze gewoon mama, moeder. Ze bemoederde ons, ze zorgde voor ons. Weet u, ze lette op ons. Gewoon. En ik heb het geluk gehad om een moeder te hebben die niet werkte. Dus ze was er altijd. Dus moeder zijn hoeft niet te zijn dat je alleen maar een moeder, biologisch moeder bent. Maar
iemand die bemoedert. We zijn dus met z'n drieën, of zeg maar vieren, hebben we echt gemerkt van biologisch, adoptie een moeder, je bent moeder. Klopt. Je bent moeder. Klopt. Om in te haken op wat Margot zei, ik heb bijvoorbeeld gisteren een ervaring gehad waarbij mijn nichtje plotseling zei mama, mama. En ik keek niet om, want ik dacht, ik ben geen mama van haar. Maar maar ze bleef maar roepen. Dus dan keek ik uiteindelijk en dan keek zij naar mij. Dus zij riep mij mama en ik ging ervan uit dat ze haar moeder in de ruimte heeft gezien. Maar zelf bij kinderen kunnen ze ook ervaren als iemand een bepaalde relatie heeft naar hun toe, een bepaalde opstelling naar hun toe. Ja, en mijn nichtje is 3 jaar. Ja. Dus als ouderen kunnen we inderdaad vaststellen dat je niet per se biologisch moeder hoeft te zijn, maar ook kinderen kunnen aanvoelen. Ja. En dat vond ik wel prachtig. Ze voelen dus die warmte aan, Ja. die liefde. En ze voelen ook weer aan wanneer je het niet zodanig met ze meent. Ja, Ja. zeker. Toch? Dat is ook zo mooi om te zien, tussen aanhalingstekens mooi om te zien. Ja. Oké. Eigenlijk zijn we een beetje gevloeid door wat jij zei, Celine, in hoe ervaren jullie het moederschap? Wat is het leukste voor jou? Gabriella, wat is het leukste daarin? Nou, ik heb 2 dochters en laatst zei iemand allemaal van, ja, volgens mij wilde je altijd 2 meisjes. Dat weet ik dus niet, of ik dat echt wilde. Maar ik merk echt dat ze heel erg naar mij toe trekken en dat we leuk samen dingen kunnen doen. Maar de fases in hun leven, dat allemaal meemaken, hoe zij opgroeien, als het ware. Ja. Want ik heb nu een pre-teen, eentje die al bijna tiener aan het worden is. En je ziet dan de hele ontwikkeling. Ze is gisteren 10 geworden. En ik kan me nog herinneren dat de dag toen ze geboren werd. En als ik kijk, nou, nu is ze bijna even lang als ik. De hele fase is zo mooi om te zien. En ik denk dat het echt het leuke is, dat ze naar je toe komt. Beiden komen naar je toe als ze vragen hebben, als ze iets leuks willen doen. Dus ik denk dat het leuke is aan moeder zijn. Aan moederschap. Ja, klopt, ja. Dat je kinderen hebt die naar je toe trekken en dat je de hele ontwikkeling van dat kind mag meemaken. Het is een blessing. Ja, zeker een zegen. Wat hebben jullie ervaren? Ja. Dat heb ik ook ervaren, de ontwikkeling van je kind. Moeder zijn is echt, ik zie het als genade van de Heer, Yes. dat je kinderen voort mag brengen. Ja. En dat je ook voor dat kind mag zorgen. Weet je, de zorg over dat kind. Ja, gewoon de zorg, toch? Dat je de verantwoording hebt om voor iemand te zorgen. Het is voor mij prettig. Nu, mijn kinderen zijn allemaal volwassenen. Ja. Nu geniet ik van mijn kleinkinderen. Maar ik heb het fijn ervaren om ze te zien opgroeien. En dat ze ook je de verantwoording hebt om ze te helpen om te groeien. Klopt. Yes. Dus ik vind dat fijn. Aan moederschap, het is wel een verantwoording. Maar ik heb het fijn ervaren. Ja. We gaan zo meteen naar het gesprek, want dat is ook een hele goede opmerking. Een verantwoording. Dus daar gaan we zo meteen naartoe. Wat wil jij ook wel delen? Ja, dan koppel ik terug naar hoe het bij mijn thuissituatie is met mijn broertjes. Inderdaad, het gevoel dat ik krijg wanneer ik bijvoorbeeld zie dat mijn broertjes mijn eten dat ik heb voorbereid lekker gaan eten en achteraf uit zichzelf dan zeggen van het was heerlijk, het was lekker. Deze keer heb je het lekkerder gekookt dan de ene keer. Ik zeg van wauw, dus ze hebben een behoefte, ze moeten eten en dan ben je daar om dat te vervullen. Ja. Dus dat is een hele goede, ik krijg er echt een goed gevoel van. Ja. Als ik zo naar jullie kijk, ja, natuurlijk heb ik het ook ervaren, want ik zei al eerder, heel veel kinderen. En als ze terugkomen, hè, je hoeft niet eens, dan voelt het dan alsof je de lotto hebt gewonnen. Klopt. Van hey, Inderdaad. ik hou van je, ik vind het prettig, Ja. het eten is lekker. Nou, dan wordt je hoofd 2 maal zo groot. Ja. Dan ben je hartstikke blij mee. Zoveel. Margot, je hebt iets aangehaald van verantwoordelijkheid. Ja. En ik ga even een stelling voorlezen. De stelling zegt, kinderen zijn een hemelse zegen. Maar tegelijkertijd een verantwoordelijkheid die meer is
dan menselijke kracht vereist. Wat denken jullie van deze stelling? Helemaal eens. Zeker. Ik ben het helemaal eens. Ja? Ja? Ja. Waarom? Waarom een menselijke kracht, dat het meer is dan een menselijke kracht vereist? Bij mij, zeg ik u eerlijk, als het niet de Heer is of was, die me heeft geholpen, had ik mijn kinderen niet groot kunnen brengen. En ja, toen was het al bad in de maatschappij. Ja. We hebben gewoond in buurten waar je je kind echt wel moet beschermen om niet, ja, zeg maar, voor de wereld te kiezen. En zonder Gods hulp zou ik dat echt niet kunnen. Ja, dat En nog steeds, mijn kleinkinderen ook, om ze te helpen op het pad te blijven of met elkaar om te gaan, moraal bij te leren. We hebben echt Gods geest nodig. Ja, dus Ik zou het niet zonder hem kunnen. we praten dus duidelijk over menselijke kracht, maar Ja. er moet een kracht zijn boven die Boven. menselijke Ja, kracht. klopt, En zeker. wij als moeders hier weten gewoon sowieso dat het God is die Ja. ons Ja. daarbij Ja. moet bijstaan. Als we zo dan over God praten, dan speelt de Bijbel een heel belangrijke rol. Heel Of niet? belangrijk. Klopt, klopt. Zeker. In die opvoeding. Ja, ja. Maar toch is het wel prettig om even met elkaar te delen welke rol die Bijbel speelt. Maar dan heb ik het echt over praktische, Ja, dat we het praktisch gaan aanhalen. ja. Welk voorbeeld kunnen we geven? Wat doe jij? Dus die combinatie van Bijbel, opvoeding, wat doen jullie? Wat wij thuis doen is dat we op de zondag hebben we standaard onze family altaar. Oké. Dan moeten ze dan alvast voordat we gaan bidden, dan mogen ze nadenken wat hun gebedspunten zijn. En ik heb ze geleerd, maar ze snappen er natuurlijk niks van, want ze zijn veel te jong. Ik heb ze geleerd van als je geen gebedspunt hebt, moet je gewoon zeggen karakter. Ja. Dus dat zeggen ze ook nu. Oh, oké. Niet wetende wat het inhoudt. Ja, ik weet het al, mam, maar het is karakter. Ik bid voor mijn karakter. Want ik vind van, je kan altijd bidden, dat je veel beter wordt in je Klopt. karakter. Dat je het steeds verbetert. Dat is een van de dingen die wij als gezin doen. En praktische tips. Ik denk, ik heb mijn dochter laatst gevraagd van, wat hebben wij jou als ouders geleerd vanuit de Bijbel? Want je bent al 10, dus je zal wel een antwoord kunnen, je zal wel al weten. En ze gaf me als antwoord geven. Mooi. Ze zei van, ze kan zich herinneren dat ze naast me in de kerk zat. En ik had alleen een 100 SAD biljetje. En toen zei ik aan haar van, ik heb verder niks, maar ik ga dit geven en wedden dat morgen ik weer een zegen terugkrijg. En dat heeft ze onthouden. Maar ik was het ook vergeten hoor. Ja. En toen vroeg ze me, maar heb je wel iets gehad daarna, dan, de volgende dag? En ik zei zo, ik kan me herinneren dat iemand me inderdaad een opdracht heeft gegeven om te doen. Oké. En dat ik daardoor weer het verdubbeld heb gehad. Het dubbele heb gehad. Nee, Dus- dat is een hele mooie ervaring. Ook praktische, praktisch ja. inderdaad. Het Ja. gezinsaltaar. En je kan ook kiezen voor een avondwijding, een ochtendwijding. Maar Margot, wat Ja. hoe doe jij Toen mijn het? kinderen klein waren, hadden we ook familie altaar. Die is er nog steeds. Bijvoorbeeld om ze voor te lezen uit de Bijbel of een kinderbijbel. Ja. Ze quiz met ze te doen, Juist. Bijbelquiz, om te zien of ze wel iets hebben onthouden. En ook nog zeg maar, uit de Bijbel zelf ze te laten lezen. Ja. Maar ik vind de familie altijd heel belangrijk, Ja. weet u, om die kinderen zo op te voeden. Want daar kunnen ze ook hun dingen, ze Ja. mogen hun eigen liedjes zingen. Weet u, ze mogen hun eigen bijbelgedeelte ook lezen. Ja. En het is hoe je het wil inrichten. Klopt. Maar ik vind dat heel belangrijk hoor. Ja. Oké. Ik Ja, dat je dat hebt met de kinderen. Ja. Ik heb ook mijn kinderen ook naar de zondagschool gestuurd. Toen was het kinderclub. Ik noem het echt nu kindersamenkomst. Want daar leerden ze ook heel veel door liedjes. Zo is het. Kleine kinderen, ik zie bij mijn kleinzoon nu.
door liedjes te zingen met hem, onthoudt hij het beter. Ja. Ja, dus wat de Bijbel Spelenderwijs, ja. spelenderwijs. Ja, nee, wel heel mooi. En je sprak over, of eigenlijk jij, Gabrielle, jullie hadden het over familiealtaar en zo. Mijn man, die nauwelijks iets van Sranatongo weet, noemde het familie Krutu. En dan precies wat je zei, waren we ook met gebedspunten bezig. En dan mochten het waren jongens, 15 jaar, en dan mochten ze echt wel even hun gebedspunten. En wat ook zo mooi was, is dat we voor elkaar aan het bidden waren. Je bidt vandaag voor mij. En dan, waardoor je dan ook weer die hechte band hebt, maar ook in het gebed. Ja. Het was zo mooi om te zien. En soms, pubers zijn tieners van, ik heb geen gebedspunt vandaag. Ja, klopt. Ja. En dan denk je van, al die tijd heb je toch wel geleerd of zo, maar dan laat je het voor wat het is. Nou, als je niet hebt vandaag, oké. Maar ergens voelden ze van, hé, laat me alvast nadenken voor de volgende week aan een gebedspunt. Weet je, dus het is mooi dat je die kinderen alvast daarin traint, zeg maar. Daarin traint. Sommige mensen zeggen ook familiebidstone. Dus daar dan zo samen te zijn. Ja, hoe dan ook, dat je samen bent, dat je samenkomt. Ik heb ook een dagboek gekocht, ook bij SBG, speciaal voor tieners, tienermeisjes. En dit is een soort van devotional dagboek waarbij je elke dag iets kan lezen, maar daar echt gericht op meisjes. En dat werkt ook heel goed, dat je elke dag samen met elkaar het gedeelte leest en daarover praat. Okay. Maar iets schoot me te binnen. Had je niet, hebben jullie soms niet thuis van, dat jouw man bijvoorbeeld van zo, het is alleen vrouwentalk nu? Nee, ja, niet echt in die wijding hij wordt betrokken, hij wordt betrokken, maar ik denk dat de meisjes dat ook echt nodig hebben om, ik merk dat ze wel echt neigen met bepaalde vragen naar mij dan naar hun vader. Vader is echt voor bepaalde toestemming. Als ik toestemming nodig heb of als ik iets anders zo. Dus moeder en vader is toch wel een verschil. Maar je merkt echt dat het, als het om bepaalde vraagstukken is en het samen zijn, dan merk je echt dat het girls time is. Ik herken het omgekeerde eigenlijk, want, want mijn man is heel vrij hoor, daarover te praten, ook op seksueel gebied, want we praten over pubers. Dat je ze gewoon gaat uitleggen en ook vanuit die Bijbel, dat vind ik ook wel heel mooi. En dat voelde ik, nu ben ik even een beetje te veel. Weet je, maar ze hadden dan niet zoiets van, we kunnen niet echt iets kwijt, want ze is erbij. Maar het waren vragen op vragen stellen aan hem en dat vond ik ook wel mooi om te zien. Maar heel wijs hield ik mijn mond, als ze zo bezig waren. Heb jij ja, ik wilde heel graag ook mijn verhaal vertellen van het is niet alleen menselijke wijsheid of inzicht, maar inderdaad ook er is een hogere kracht en wij kennen hem als de Heer Jezus dat we nodig hebben. En mijn persoonlijke getuigenis, als ik het zo mag noemen, is dat mijn moeder mij toen heeft verteld, toen ik klein was of jonger was ik een heel moeilijk kind. En uiteindelijk belandde ze dus bij de vrouw van de pastor in de kerk. En zij heeft haar toen geadviseerd, we gaan moeten vasten. En als moeder kan je niet opgeven op je kind. Want als jij dat doet, niemand anders is er in de wereld die zich zo gaat kunnen ontfermen over dat kind. En als jij als moeder dat hebt opgegeven, dan is jouw kind overgelaten aan haar lot. En mijn moeder heeft dus haar woorden als pastor in de gemeente en ook als een moederfiguur, geestelijke moederfiguur, aangenomen. En ze is toen ook gaan vasten en bidden. En ze zegt, als ze dat niet had gedaan, zou ze geen ommekeer zien in mijn leven. En ik voel me nu vrijer om erover te kunnen praten. Ik wil me er helemaal niet voor schamen. Ik wil alleen over getuigen, de kracht die er is in de Heer. En dat moet ik nu vertellen aan anderen.
En terwijl ik nu met mijn broertjes bezig ben, zie ik soms ook hoe moeilijk het is. Maar dat motiveert mij nu ook om in gebed te brengen. Want dat is mijn getuigenis. En ik geloof dat de Heer dat ook kan doen en wil doen in hun leven. Want er heeft iemand voor jou gestaan. Ja. Iemand is op de bres geweest Duidelijk, voor jou. ja. En nu kan je het overbrengen, Ook doen. inderdaad. Ik krijg een beetje kippenvel, want het doet me echt een beetje denken aan mijn eigen moeder. Ik was jarenlang continu ziek. Weet je, en ze hadden ook aan haar gezegd uiteindelijk van, Tjara Ching, nou, jullie weten waar, Ja. Golukuwan Presi en dat soort zaken. Toen zei mijn moeder zo wijzelijk van, awasikba. Toen zei ja, awasikba. Toen zei ze ja, nanga broeder van Jezus awasikba. En toen is ze gaan beseffen van, hey, ik moet krachtiger voor dit kind bidden. Ja. Nou, maar ze kunnen over en weer praten over dit onderwerp, die zegen van moederschap of wat moederschap. Maar er is genoeg erover te praten. Kijkers en luisteraars, we gaan nu even naar een break en we zijn straks bij u terug. Tot zo. and you nai lo si mi. De so me sani di mi du toku you tan lo bi mi and lo bi di eso mi aso. A biggie gimme, well me now die me like king game of me sabi pay you pull me and put me sami bede Sunday you anga dim ko abi you mi libi kengi so sa di mi ko abi you mi papa ya na you we gimme tanga ye dem boko zakara na you we opo mi baka ye you na mi tanga ye gimme tanga ye you na mi tanga na so de gansa ma benta ki ma dia biti mi na se fi singi mi singi na ye toline de ya chi de ti fi ma ki gansa ma da van le u abileti e fu je me no be jati be sa priti me wani je me momi wani ke po ala sani na gadu ye pi mi nen chai mi pasa de dungu de me ke mi fusta fika de gadi sani fa ki se yeah ati nyoni ma ai chai sani e me te gisa jaini bala da ya usabi ma yo fusta mi e fotila si ala sani o pudi bede ya kabala bibila si kolo pudi mikai mikaya gadu fesi agimi opu bakano mitanga mikisi no misa sinyanga ye yanga sabi takina gadu ne na mikakiti ne de na mitanga ye gimi tanga you na mitanga Dente, so look what baby di be jaini bede. Sunday you me no be your day, then I mi libite. Na dati me ask you papa, na fika mi, no na fika mi, na fika mi, begi karo na fika mi. We praten nog steeds over de zegen van moederschap. En we hebben voorheen kunnen praten over en gekeken naar wat moederschap eigenlijk inhoudt. We hebben zoveel ervaringen met elkaar gedeeld en we hopen dat het eerste gedeelte u alvast die booster heeft gegeven of meer heeft laten nadenken over wat u doet in het dagelijks leven als moeder. En hoe u de kinderen ook wel de Bijbel kunt bijbrengen en praktische tips hebt u ook wel meegehad uit onze eigen ervaring. We willen het gesprek vervolgen en we willen dan nu echt over die zegen van het moederschap gaan praten. Maar ik weet
Die zegen van moederschap, dat kan inderdaad, en jullie weten het allemaal, de Allerhoogste kan ons dat alleen schenken. Maar moederschap heeft ook wel uitdagingen in het dagelijks leven. We willen eerst gaan kijken naar wat brengen wij die kinderen bij. Dan heb ik het over normen en waarden. Laten we even daarover praten, dames. De normen en de waarden. Hoe brengen we onze kinderen het beste de normen en de waarden bij? Celine, wat denk je? Nou, ik denk gewoon dagelijks waarmee je bezig bent. Ik probeer bewust bepaalde omstandigheden te gebruiken om iets te leren of iets te vertellen. Bijvoorbeeld als we in de keuken zitten en er is vaat in de wasbak en iedereen loopt maar voorbij. Zeg van, hé, als we iets zien, laten we kijken als we dat kunnen oppakken, meteen kunnen aanpakken. En dan creëren we dan een ruimte voor bijvoorbeeld voor mama, dat ze buiten komt en dan ziet ze dat dat netjes staat, is opgeruimd. En zelf moet ik het dan soms zelf doen, maar dan joinen ze ook in. Okay. Dus het is ook voorbeeld geven en bewust echt kijken van wat kunnen we deze jongeren nu bijbrengen. Want soms heb je niet zoveel tijd en zij ook niet. Soms rennen ze zelfs weg als je zegt, kom laten we even praten. Dus ik probeer momenten vast te grijpen en gelijk dan iets met ze te delen. En dan ook een voorbeeld te zijn. Ja. Ik vind het mooi wat ze dan zegt, voorbeeld te zijn. Gabrielle, hoe kan je een voorbeeld zijn? Zeg maar, je kan je kind natuurlijk zeggen van, je mag niet liegen. Je mag niet liegen, je mag niet roken, je mag niet bepaalde dingen niet doen en zelf je levensstijl ziet er niet naar uit. Ja. Doe je best op school, je moet je best doen op school. Dat zijn bepaalde dingen, je ouders leren, je moet dit en dat doen. En zelf zien ze dat niet. En het werkt bij kinderen zo dat ze niet alleen luisteren, natuurlijk moet je het zeggen of horen, dat ze het horen, maar ze kijken. Kinderen kijken. Kinderen kijken hoe je omgaat met je man. Kinderen kijken hoe je omgaat met de buurvrouw. Hoe je omgaat met familie, vriendinnen. Dus, en ik denk dat normen en waarden zo het beste geleerd worden. Dat je een kind laat zien hoe jij leeft. Hoe jij als man en vrouw leeft. En hoe wij zijn. Ook wat ik ook belangrijk vind bijvoorbeeld, is dat ze meegaan naar de gemeente. Vooral als wij zitten zelf in de bediening, mijn man en ik. Maar dat ze ook zien, hun ouders dienen de Heer. Dit is de manier hoe ze God dienen. En niet dat ze steeds, toen ze nog jonger waren, was het wel makkelijker om ze thuis te laten. Want je bent zo druk bezig met kerk-events, dat je echt je veiliger voelt, dat je kind thuis is. Maar nu ze wat ouder zijn, is het belangrijk dat ze het zien ook van papa en mama zijn daar. Mama zingt, papa speelt piano. Dus dat ze zien van dit is hoe wij de Heer dienen. Dit is het voorbeeld. En kinderen volgen. En ze kunnen je ook wel herinneren. Ja, klopt. Je hebt dat gezegd of u hebt dat gezegd. Maar u doet het ook. Ja. Ik heb een voorbeeld daarvan. Mijn dochtertje kwam een keer thuis en zei zo van ja, die jongen van mijn klas heeft gezegd, ik ben stom of iets, of heeft dit van me afgepakt. Check me nou. Wat, heb je hem niet geklapt? Oké. Dat zei ik. Het kwam er gewoon uit, want ik was boos. Hoe kan hij dat hebben gedaan? Heb je hem niet geklapt? Ze heeft me geantwoord, nee, want ik geloof in Jezus. Ik was gelijk stil. Maar zo zien we ook dat kinderen ons ook veel kunnen leren. Toch? Want ze nemen het mee van ons als voorbeeld en we leren er veel mee. En het verlengde wat Gabrielle zei, echt dat gedeelte van, want ik hoorde dus zeggen over vader, moeder. Maar hoe kunnen we ons... Dus dan wil ik eigenlijk een praktisch voorbeeld, als je dat hebt, aangeven of geven aan ons. Hoe kunnen we het best met onze partner praten? Beleefd. Want dat heb ik ook van mijn moeder geleerd, om beleefd te zijn naar je partner toe. Zodat de kinderen het zien. Want
als je het niet voordoet, kunnen ze het ook niet nadoen. Ja. Bijvoorbeeld als je karaktermen gaat gebruiken, dan nemen ze dat ook over Ja, en dan klopt. gaan ze dat Ja. ook doen. Ja. Met elkaar zo praten. Ja. En dus beleefd zijn naar je partner toe, ze tonen wat respect is naar de anderen toe. Ja. Naar, ook naar volwassenen, net wat u iemand aanhaalde. Hoe ga je om met de buurvrouw? Als je met je kind zit te roddelen Oké. over de buurvrouw en zo, gaat dat kind nooit respect hebben. Ja. Voor de buurvrouw, laat staan ook voor de partner, vader of zo. Al is de man ook zo slecht, dat je gaat zeggen, die panawan dibri en zo, weet je, zulke dingen. Ja. En dat kind zeggen. Dat kind gaat de vader of zijn vader zo ervaren. Ja. Weet u? En sommige kinderen doet ze ook pijn als je iets zegt van hun vader. Ik heb ook meegemaakt dat kinderen heel boos zijn geworden op de moeder, omdat de moeder heeft gezegd dat die vader slecht is en zo. Want dat kind Ja, ja. heeft zijn vader niet zo ervaren. Oké. Dus dan werkt het averechts. Ja. Ja. En woorden Ja. hebben kracht. Ja, Vader gaat dan ook echt slecht worden. juist. Ja. Juist. Ja. Maar die kinderen denken dan ook wel zo, want je had het erover en daarom als moeder, Ja. want we praten over de zegen van moederschap, er is veel meer dan dat. Hè? Ja, Want hoor. ik vind het zo prettig dat je dat iets kwetsbaars, of wij doen het allemaal hier, gewoon vertel van hey, het eerste dat in me opkomt is van heb je niet geklapt. Weet je, want je wil je kind ook ergens Ja. verdedigen. Ja. Ja. Maar dat kind heeft gehoord, je bent stom. Ja. Maar als moeders kunnen we allicht ook zo praten tot Zo onze praten, kinderen. Ja. Hoe denken wij daarover? De woorden Ja. hebben kracht, ja. Woorden hebben kracht, Ja, ja. we hebben kracht. Eigenlijk belasten we de kinderen al heel vroeg met wat we zeggen. Ja. Ja. Toch? Ze zeggen van je gaat niets worden als je zo doorgaat. Oké. Weet je, ga je dat doen? Ja. Weet je, iets wat Ja. in jouw ogen laag is. Zeg je dat kind van dat ga je worden en zo. Ja. En dat kind gaat het ook geloven. Ja. Klopt. Want jij bent degene die dat kind moet helpen om te geloven dat ze een waarde heeft. Ja. Maar als je het begint af te breken van je bent niets, je kan niets, dan gelooft dat kindje. Want jij bent de Ja. ouder. Want waarom ik het aanhaalde is omdat mijn man altijd gezegd werd, je bent lui en je bent dom. Ja, ja. Dat hij vandaag aan de dag, en het is niet om, hey, kijk hoe geweldig we zijn, toch nog een Iets heeft bereikt. hoge titel heeft, om het zo te zeggen. Dat is echt alleen om God te danken. Ja. Maar wat nog steeds speelt thuis is, als hij lekker op de bank zit na een drukke dag, je zit lekker op de bank, ik ben aan het stofzuigen, dan heeft hij allicht het gevoel dat hij lui is en hij Ja. helpt niet. Dus hij blijft lekker liggen, liefie. Weet je, maar het is ingeprent Ja, en ja, inderdaad hebben die woorden kracht. En alleen, het kan alleen ontkracht worden. Ik ben blij, want Ja. daarom denk ik dat de positie van moederschap, vrouw, partner ook zodanig moet zijn dat je gaat bidden voor je partner. Ja, zeker. Als moeder ook wel van die gedachte die hij heeft, dat het kan gaan varen. Ja. Zodat je ook bevrijd bent daarvan. Ja. Want je draagt het je hele leven lang Klopt. met je mee als je niet oplet. Weet je, dus het is inderdaad, en wat ik heb gehoord is dat we het voorbeeld moeten zijn. Helemaal. Helemaal. Anders kan het kind het ook niet overnemen, als we praten over normen en waarden. Ik had ook nog iets. Ik merk soms dat ik heb een karakter. Ik ben heel erg outgoing en als ik ergens kom, dan ga ik snel praten met iemand. En mijn oudste dochter is ietsje rustiger. En ik merk dat ik soms mezelf erop betrap dat ik dat best wel erg vind. En dat ik vind dat heel belangrijk dat wij als ouders dat niet doen. Het kind heeft een eigen karakter en het kind moet zijn hoe dat kind is. En dat leer ik er ook altijd. Ik zeg zo van, kijk, mama is heel erg soms te spontaan en ik verwacht niet van jou om ook te zijn als ik, want je hebt een ander karakter, maar ik verwacht wel dat je beleefd bent en dat je wel een ieder groet als je ergens komt. Dus bepaalde dingen, wat ik echt belangrijk vind, is dat je niet dat je je kind niet gaat opleggen. Je moet anders doen dan je karakter, maar je moet wel zijn je moet wel vriendelijk zijn, je moet wel netjes zijn, je moet beleefd zijn. Dat zijn bepaalde dingen
die ik wel belangrijk vind. Ook als ze bijvoorbeeld, soms heeft ze de neiging om op te staan en best wel chagrijnig te zijn. Ze heeft de tijd nodig in de ochtend om bij te komen, dat snappen we allemaal. En ik zeg zo van, dat mag. Ja, ja. Maar je moet wel opletten dat je niet chagrijn, dat je niet grof gaat zijn. Juist. En boos en agressief gaat overkomen, want dat mag niet. Dus er is een verschil tussen iemands karakter, maar ook de normen en waarden. Ja, ja. Dat denk ik dat belangrijk is. In huis, als ik het zo hoor, als we elkaar aanhoren, is het absoluut geen huisje, boompje, beestje. Helemaal De niet. vlindertjes vliegen en de zon lekker continu schijnt. Oh nee. Je brengt me eigenlijk, Gabrielle, op een vraag. Hebben we onszelf betrapt bij het feit dat we bijvoorbeeld kunnen zeggen, laten we zeggen, onze dochter heet Nancy, of 2 dochters in huis of 2 zonen. Waarom kan je niet zijn als Nancy? Kijk hoe Nancy zich gedraagt. Ja, tuurlijk. Het gaat Heb vast. je jezelf De daarop goede betrapt? punten van de ouders ga je dan Ja. aankaarten. Is het slecht Ja. om dat te doen, denk je? Wel, Ik vind zelf, ik ben het gaan leren. Ik heb het ook als kind heel erg ervaren als mijn moeder zei van ja, je zus dit, je zus dat. Ik ben de stille type, mijn zus is Rajari, als we het zo moeten zeggen. En ik heb het altijd erg gevonden, waardoor Ja. ik mijn kinderen echt niet dat heb opgelegd, je moet zijn als die. Oké. Ik heb een tweeling, mijn oudste kinderen. 2 meisjes, 1 eier, lijken op elkaar. Maar ze hebben verschillende karakters. Ze doen heel veel samen, hebben hetzelfde gestudeerd, maar ze zijn verschillend. Ja. En dat moet je kunnen accepteren, net Ja. wat zij zegt, Gabrielle zegt. Je kan het kind niet rushen van, je moet opstaan anders, en je ja. moet dit en je Ja, moet ja, als je ja, zus. ja. En zo, dat kind is dat kind. Geef het de tijd. Natuurlijk Klopt. leer je dat kind normen en waarden in dat, wat ze moet zijn, hoe het hoort. Ja. Maar hoe zeg maar dat kindertempo, Nee, klopt. nee. Ja. En ook de niveau, zuster, want ik heb ook kinderen, zijn de meisjes, die tweeling, ze zijn artsen, die 2. Die andere kinderen hebben ook hun best gedaan. Ze hebben gedaan wat ze moeten doen. Ik heb ze nooit gezegd, ja, je moet worden als je zus. Nee, klopt. Omdat ik vind, alle kinderen hebben hun eigen niveau. Klopt, helemaal. Ik heb wel altijd gezegd, ik ondersteun je zover je wil gaan met je studie. Ja. En dat is het. Je accepteert ze zoals ze zijn. Zijn. Niet iedereen heeft hetzelfde. Ja. Alle kinderen hebben hun eigen niveau, Ja. Ja. hebben hun eigen tempo. Ja. In deze zien we dus dat er uitdagingen zijn. Ja. Het Ja. gezin Echt en waar. het moederschap of moeder zijn. Ja. Welke zijn de minder prettige? Want aan het begin, het eerste gedeelte zeg maar, hadden we het over het leukste. Het is leuk om mama genoemd te worden. Het is leuk Ja. als ze zeggen dank u wel en zo. Maar wat zijn die uitdagingen? Echt minder prettige. Want tijdens de break spraken we over, ik zei het althans, je wil ze soms achter het behang plakken. Ja. Maar ik wil je even niet zien. Ja, ja, ja. Hebben jullie dan Ja. die momenten gehad? Ja, tuurlijk. Ik denk dat iedereen, het zou gek zijn als je dat niet hebt. Dus het is heel normaal dat je als moeder even, ik heb af en toe dat ik even naar de winkel ga. Oké. En daarna, oké, ik kan ze weer zien. Ja, ja. Ik ga even naar de winkel of ik maak een ommetje. Dan ben ik echt even eruit. En dan, ja, dan zijn ze er weer. Prima, dan heb ik weer die energie om hun de aandacht te geven. En het zijn inderdaad, iedereen heeft verschillende kinderen. Niet alle kinderen ze lijken gewoon niet op elkaar, die van mij ook niet. De ene heeft meer aandacht nodig dan de ander. Dat merk je ook. En het is soms, het vergt veel energie. Ja. En ik merk dat, ik heb een dochtertje, mijn jongste dochter, die heeft de manier hoe zij aandacht vraagt, ze vraagt het ook. Mijn andere dochter, die gaat het niet vragen, maar je gaat echt merken, er is iets aan de hand. Ja. Maar die tweede, die eist het gewoon op. Die zegt gewoon van, ik wil je aandacht. En dan merk je gewoon dat ze af en toe, als je dan echt druk bezig bent, dat ze dan gewoon in een hoekje gaat zitten.
En je kan denken als moeder van ik laat dat kind, want dat gaat helpen bij die eerste hoor. Dat werkt. Even met rust laten en dan staat ze na een tijd op en dan gaat ze de ding doen. Maar ik weet van mijn tweede dochter, dat werkt niet. Dus je moet er even vasthouden, even optillen. Dus elk kind heeft een andere gebruiksaanwijzing. Ja, inderdaad. En om terug te komen op van, betrap ik mezelf om te zeggen van, waarom kan je niet zo zijn of waarom kan je... Ik denk de positieve kanten van iets wat een kind heeft gedaan, kan je wel highlighten. En zeggen van, zij heeft dat gedaan, maar jij hebt dat niet gedaan. Maar je doet dat en dat, ben je wel heel goed in. Juist. Daar kan ik wel altijd op je bouwen. Maar ik vind het ook fijn als je ook meehelpt in dit gedeelte. Dus ik denk dat je het in balans kan brengen. Maar ik denk dat het niet verkeerd is om het Even aan te kaarten. positieve Ja, aankaarten. aankaarten. Maar natuurlijk hangt het ervan af. Want je hebt natuurlijk ook dat je zegt van, kan je niet als je zus zijn dat ze alleen 10 haalt. Dat is iets anders. Want als dat kind een moeite doet voor een 6, dat is wat dat kind kan. Dat heeft u ook gezegd. Dat is waar ze sterk in is. En dus ik denk dat het te maken heeft met de dingen doen in huis, waarbij je het kan highlighten en zeggen van, hé, dat mag jij ook doen. Neem een voorbeeld. Dat is niet verkeerd, vind ik. Ja, dat ook, ja. Ik wil toch nog, omdat we over die uitdagingen praten, dan wil ik toch even die vraag stellen aan jou, Celine. Welke plaats heeft dan, omdat je die uitdagingen ervaart, welke plaats heeft dan God in jouw leven, of beter gezegd de Bijbel? Nou ja, beter gezegd klinkt misschien een beetje raar, want eerst God dan die Bijbel. Maar welke plaats krijgt dat in je leven? Steeds meer een belangrijke plaats. Weet je, in het begin probeer je soms op eigen kracht direct in dat moment een oplossing te vinden. Maar je kan niet te lang mee blijven lopen en sukkelen. En dan dwingt dat mij, ik zeg dwingt hoor, maar achteraf zie je dat het een zegen is en dat God ons op die pad leidt. Om terug op zijn woord te vallen. En ik maak het bijna elke dag mee. Want naast mijn huiselijke omstandigheden heb ik natuurlijk ook mijn werkplek, waarbij ik leiding mag geven aan een aantal werknemers op het bureau. En je komt met zoveel situaties in aanraking. Dus, en het komt mij soms te boven. En ik kan dan alleen maar slechts terugvallen op de Heer. En dan kan ik zijn woord lezen, kom tot rust, vraag voor wijsheid, vraag voor inzicht. En dat krijg ik ook. En soms zijn het echt kleine dingen hoor, maar dat mijn gemoedstoestand kan veranderen. En dat ik dan met veel genade meer kan omgaan met mijn collega's of mijn familie. Dus het woord is zeker belangrijk en het wordt steeds meer belangrijker. En ik heb er honger in om te blijven groeien daarin. Dat is echt mijn houvast. Oké, dus de conclusie is dat we dan een meditatietijd voor onszelf. Want we kunnen onze gezinsaltaar hebben of gezinswijding, maar die persoonlijke relatie moeten we sowieso hebben met God. Nou ja, ik zou zeggen, soms je moest elkaar naar gado. Van je om verder te kunnen met het kind. En weet u, om een oplossing te vinden voor de situatie. Helemaal waar. Echt wel. Ja. Nou, kijkers en luisteraars, het is goed geweest om zo te brainstormen en te praten over ook dit gedeelte, de zegen van moederschap. Wij gaan weer even naar een break en zijn zo meteen terug voor het laatste gedeelte. Tot straks. I've come to say how much I love you. I've come to say how much I adore you. I've come to say how much I need you. I've come to say how much I adore you. Ik kan het niet in woorden brengen hoe dankbaar ik ben aan u. Niemand kan u betalen voor wat u doet in ons leven. You're everything I have in my life.
You're everything I need in my life. You're everything I have in my life. I want to thank you for the 9 months you've carried us. I want to thank you for the 9 months you've carried us. Yeah. And there's one thing to say for everyone that found a chance to have a mom. Just try to obey her. There's one thing to say for everyone that found a chance to have a mom. Just try to obey her. Yeah. Ik kan het niet verwoorden hoe dankbaar ik ben aan u. Niemand kan u betalen voor wat u doet in ons leven. You're everything I have in my life. You're everything I need in my life. You're everything I want in my life. I want to thank you for the 9 months you've carried us. Oh, I want to thank you for the 9 months you've carried us. En luister. En maybe be dat wa mama nagadogi. Probeer te luisteren naar haar woorden, zodat je lang kunt leven op aarde. You're everything I have in my life. You're everything I need in my life. You're everything I want in my life. I want to thank you for the 9 months you've carried us. Oh, I want to thank you for the 9 months you've carried us. You na alasan sa mi apano do and mi libi. You na alasan sa mi apano do and mi libi. You na alasan sa mi apano do and mi ati. Me want take you grantang for the negi mung you chai unu. Oh, me want take you grantang for the negi mung you chai unu. Hey, me want take you grantang for the negi mung you chai unu. Me love you, mama. Lieve moeders, we zijn helaas aan het eind gekomen van dit vraaggesprek. Wij vonden het heel bijzonder om zo te kunnen praten over de zegen van moederschap. Ik weet heel zeker dat u bemoedigd bent, of wij zijn er zeker van en ervan overtuigd dat u bemoedigd bent, versterkt bent, dat u dingen in het dagelijks leven heeft kunnen herkennen en hoe wij erover hebben gesproken. Helaas moeten we groeten en ik ga de dames toch wel de gelegenheid geven om even te groeten. En ik weet ook wel zeker dat ze even een kleine boodschap nog aan u willen doorgeven. Die booster toch, waarover we het aan het begin hadden. Margot, mag ik jou de gelegenheid geven? Ja, ik wil alle moeders een heel fijne moederdag toewensen. En ik wil aan alle vrouwen zeggen, of je nou moeder bent of niet, probeer het met Jezus Christus. Misschien hebt u zo vaak geprobeerd, allerlei dingen geprobeerd in uw leven, maar probeer het met Jezus Christus. Ik weet zeker dat het u gaat lukken om
het doel van uw leven dat Hij voor heeft met u te bereiken. God zegen. Lieve mama's, ook van mijn kant een fijne dag. Wees 100% moeder elke dag. Kies ervoor om te gaan voor uw kind. Maar vergeet niet, u bent ook een persoon. Neem ook heel veel rust voor uzelf. Want anders hebben de kinderen niks aan u. Fijne moederdag. Ook van mijn kant aan alle moeders in Suriname wil ik ook een bijzondere dag toewensen. Ik wil ook als kind alle mama's Grang Tangi zeggen. Grang Tangi dat ze op hun knieën zijn gegaan voor ons. Grang Tangi dat ze tot nu toe, al zijn we ouder geworden, nog steeds voor ons bidden en altijd tijd hebben of tijd vrijmaken om met ons te praten. Nogmaals van deze kant uit, hartelijk dank. Yes, dat waren hele goede en mooie boodschappen. We hebben nog als laatst iets voor u. Kijkers en luisteraars, in het bijzonder de moeders en zelfs de vaders mogen reageren. Wat is het nou? Het is een stelling. We hebben een stelling en u mag reageren op de Facebookpagina van het Surinaams Bijbelgenootschap. Laat me het even aan u voorhouden. De stelling luidt als volgt. Werkende moeders kunnen prima een fulltime baan combineren met het moederschap. Nogmaals de stelling. Werkende moeders kunnen prima een fulltime baan combineren met het moederschap. Bent u eens met de stelling, dan geeft u dat aan. Bent u oneens, dan geeft u dat ook wel even aan. We zijn benieuwd. U mag reageren dus op de Facebookpagina van het Surinaams Bijbelgenootschap. Rest mij nog te zeggen, namens het Surinaams Bijbelgenootschap, een fijne moederdag. Vergeet u niet, u bent het zonnetje in huis. En zoals een van de dames ook gezegd heeft, of eigenlijk alle dames, het is een zegen om moeder te zijn. Ben je nou biologisch of adoptieouder, u bent een zegen voor uw huisgezin. U bent uw zegen eigenlijk voor uzelf. En een hele fijne moederdag. Geniet ervan. We houden van u. En tot de volgende keer. Dag. Lees, leef en geef de Bijbel. Het Surinaams Bijbelgenootschap.